Ik ben in de Harkema en ik ben op zoek naar Alwin. Hij had in september zijn vrouw verloren. En Jelly Hoekstra die stuurde zijn berichtje en die zei... Nou, Alwin die verdient het wel een mooi pakket. Want hij doet het hartstikke goed, ondanks het grote verlies natuurlijk. Dus we zullen even zien als hij thuis is. En dan kan ik hier aanbellen. Die doet het ook. De deur gaat open. Goeiedag. Goeiedag. Is dit Alwin? Ja. Zo'n je krijgt wel een stapje naar voren dan kennen, dan kunnen we even krijgen we bij de zien. Ja. Ik heb een verrassing meenamen. Oh, hartstikke mooi. Ja. Een opkikker. Waar ga ik dit ontdaan? Nou, wij kregen een berichtje van Jelly Hoekstra. Oké. Ik weet net wat dat is. Is dat een vriendin of een... Dat is vriendin van mij. Ja. Nou, die stuurde een berichtje en die zei... Alwin die kan wel een lekker pakketje broeken. Want die had wel een zware tiert achter de rug. Ja, klopt. Kun je vertellen wat er aan de hand is? Nou, mijn vrouw is 3 maanden geleden overleden. Die was slim ziek en ja. Dat is natuurlijk net makkelijk. Nee, zeker net nee. En vooral in deze tijd, de crisis, ja, dan komt het extra het ongeluk mee. Ja. Nou, daarom zei ze, je moet maar even bij Alwindel om hem even een beetje een hart onder de riem te steken. Dus vandaar, ja, wat lekkers. Ja. Een schrale troost natuurlijk, maar misschien dat het een beetje helpt. Ja. Ik ben er blij mee. Nou, hartstikke mooi. En vooral fijn dat er mee kan om je tanken natuurlijk. Dat is ook zeker. altijd wel noffelijk. Ja. Nou, ik zou zeggen lekker opeten. Ja. Ben er ook bij? Ja, die lezen op bed. Ja. Oh. Ja. Hoeveel bijen heb je? 3 plus 1. Dus dan ga ik voor mezelf 3 en mijn nichtje die wennen direct. Oh, Ja. gezellige boel dus. Ja, zeker. Ja, maar wel druk zoveel Ja, bijen. zeker, dat is druk. Ja, klopt. Nou, dan kun je dat mooi met z'n allen lekker opeten. Ja. Dat maakt vast wel lekker Ja tegen. hoor, dat dacht ik ook.